Hi, dit is een interessant project waar we net mee klaar zijn. Althans, dit is de originele en dit is de nieuwe. Dus dit is ons project. Brengt je eigenlijk bij een heel interessant iets. Dit is dus een jas van een vriend van onze klant. Die komt uit België. Dat is een zogenaamde lodenjas, lodencoat. Dat is best interessant. Je hebt het over Engeland en Italië met kleding. Maar ook de Alpen hebben hun eigen stijlen. Een hele vette jassen met name. Zoals een lodencoat. Google het een keer. Dus deze jas die is al 30 of 40 jaar oud. Stuk kwaliteit dus. En deze heer van 83 uit Luik komt hij. Wou daar een kopie van, uiteraard op zijn eigen maten. Nou, dat is een van de unieke opdrachten, services die we bieden. Dus echt vanaf 0 kleding maken. En dan kan je natuurlijk ook 98% kleding kopiëren. Er blijven altijd kleine nuances verschillend zijn. Dus laten we die jas eens doornemen. En dat is best een heel interessant stuk. Ten eerste de materialen, die moet je natuurlijk gaan verzamelen. Het liefst heb je dan het contact van 40 jaar geleden, maar veel van die bedrijven, die bestaan niet meer. Zit trouwens ook in de Alpen een heel interessante weverij die echt top level is. Zit een 3-sterren Michelin restaurant trouwens naast. Atelier Moesler heet dat restaurant. En de weverij is volgens mij gewoon Moesler. Google dat ook, dat erin valt. Goed, deze stof, donkerblauwe navy, 600 gram. Is van Huddersfield Fine Worsted, J.J. Minnes in Engeland. Google dat ook een keer. Mooie stof, duurzaam, valt goed. In principe niks bijzonders. Maar daarmee misschien gewoon bijzonder gewoon de ouderwetse kwaliteit die je wil hebben. Aan de binnenzijde is een dergelijke jas afgewerkt. Niet met een viscose Cupro voering, whatever. Daar wordt gewoon wol gebruikt. Dus dit is een interessant, geblokt patroon. Wat alleen een gek in Engeland zou dragen. Het is geen tetterstal, maar iets wat erop lijkt. Maar dit vond de klant mooi. Nou, dan gaan we daarvoor. Oké. En in de mouwen zit ook voering. Die zou je ook met wol kunnen doen, maar dan schiet die mouw niet aan. Dus daar wil je toch iets glads hebben. Dat is natuurlijk de basisfunctie van een voeringen. Dus daar is gewoon gekozen voor een Cupro met het design voor deze klant. Oké, laten we eens door gaan lopen. Want het is een heel interessant piece. Uiteraard past in die pop van deze heer is ook een grote man. Kraag is natuurlijk altijd interessant. Die is altijd wat groter, dat je hem ook op kan zetten. En waar het om gaat bij dit soort stukken is ook heel vaak hoe die naden lopen. Zogenaamde swelled edges. Als het echt een swelled edge is, dan is hij opgezwollen. Dan komt hij echt prominent eruit. Dus dat heeft te maken met hoe je draadspanning gebruikt. Maar om een detail te laten zien, er gaat gigantisch veel werk in. Handgemaakt knoopsgat in het revers. In de sleutelgatsvorm. Kan je altijd dan zien dat die handgemaakt is, omdat hij aan de achterkant er niet uitziet. Hè? Dus vol kan nog mooi zijn. Oké, gaan we even verder kijken. Wat heel spectaculair hier is, waar je gewoon echt mooie ambachtelijke technieken ziet, is die schouder. Dat is wel echt een killer, moet ik zeggen. Ik bedoel niet mijn schouder van het overhemd, dat is maar een vreemd ding. Zie hier. Kijk, dus je hebt zo'n extra overkapping hier, wat ook natuurlijk weer met de hand moet worden afgewerkt. En daar zit de prijs in, daar zitten de uren in. Daar zit een unieke ambacht in. Dat zijn best moeilijke details om te maken. Het is geen hogere wiskunde, maar je moet het maar kunnen en ook willen doen. En hierdoor is die naad dus extra afgedicht tegen vocht. Dat is zo slim gedaan in die open. Het schijnt daar wel eens te sneeuwen, tegenwoordig minder. Maar daardoor kan je dus ook wat makkelijker bewegen. En het is gewoon een heel cool accent, om heel eerlijk te zijn. Oké, ik vond het erg spectaculair. Even kijken, komen we weer bij iets anders. Dat is de sluiting hier bijvoorbeeld aan de voorzijde. Nou, die is met onzichtbare knopen. En ook dit is dus allemaal met de hand gedaan. En ook weer exact gekopieerd van die oude jas. Dus laten we die ook even checken hoe die daar eruit ziet. Kijk. Dus dat blijft iets unieks waarvoor we dus klanten hebben van over de hele wereld die eigenlijk voor die kopieerservice komen. Het is nooit 100%, 98% is echt de max. Je blijft altijd een stikseltje anders houden, een draadje dat anders is, de producten die niet meer beschikbaar zijn, et cetera. En kijk, deze jas die heeft dus hier een ander geruite binnenkant. Oké, helder. Hebben we dat gedaan? Laten we eens kijken wat hier nog meer in zit. Het gaat hier heel erg om, bij een dergelijke jas. Ook voor deze heer. Is de plooi. En dit zie je eigenlijk alleen als iemand hem aan heeft. Hè? Dus deze, die zit dan eigenlijk zo. En als je beweegt, heb je gewoon extra beweegruimte. Pak wat origineel er ook even bij. Jeppa.
Kijk, en dan zie je hier dus toch ook weer, dat is wel echt belangrijk, hier zie je dat driehoekje in. Voilà. Nou, dat zie je hier dan ook in het origineel zitten. Gaat je jas echt niet beter maken, maar ja, je betaalt ergens voor. Daarvoor komen veel klanten hier ook. Het is de tijd en aandacht die erin zit. Het is een gezamenlijk proces doorlopen. Dat zie je trouwens ook hier. Ook hier weer bij die naden. Dus je ziet hier de rand. Hier heb je naad 1, hier heb je naad 2. En ja, dat zie je ook hier dan weer. Zodoende. Oké. Dus ja, dat is basically wat een lodenjas is. Nou, dan zou je het nog over een andere naad kunnen hebben. Kijk, hier zit ook een bepaalde zijnaad in. En dat zie je ook met deze jas hier dan. Voilà. Dus dat gezegd hebbende zijn we een beetje aan het eind van het project. Het is meer een historisch gebeuren. Daarvoor heb je speciale Google pages voor. Maar ik hoop dat het je enigszins heeft geïnspireerd om te laten zien ja, wat je met ambacht en met de samenwerking met ons kan bereiken. Zij het met een lodencoat, een vest, een broek, whatever. Heb je zelf vragen, ideeën omtrent unieke creaties die jouw verhaal vertellen? Geef een gil. Ik wens je het beste.